Namelijk ondernemer Wouter Eckelmans. Wouter Eckelmans wil met zijn thee van Brabantse bodem de mystiek van het oosten naar Nederland halen. Goede thee komt namelijk niet langer meer alleen van theevelden op mistige berghellingen in het verre oorden. Thee groeit tegenwoordig ook in Nederland. Klopt. En dat hebben jullie mogelijk gemaakt. Klopt. Zijn jullie de enige eigenlijk? We zijn de enige en de pioniers daarin. Dus Local Tea is begonnen met die plant te zoeken en te veredelen en te selecteren. Dus een combinatie van die dingen. En vanuit die passie en vanuit dat pionierschap hebben we de plant ook wel verspreid. Er zijn wat kleinere plantages in Nederland die onze theeplant hebben overgenomen. En dat vinden we ook heel goed, want dat is het, op die manier verspreid je het thee maken en het feit dat thee dan dichtbij hoogkwalitatief gebracht kan worden ook. Dus onze missie is de theecategorie structureel verduurzamen. En dat doe je door aan de ene kant de thee zelf te maken en ook in de supermarkt aan te bieden. En aan de andere kant ook andere kleine plantages de thee ook aan te bieden. En zelfs consumenten op te roepen om met een eigen theeplant to grow your own tea. Zal ik schenken terwijl jij praat? Dat is goed. Moet gewoon overheen, hè? Dat mag. Oké. Okay. Maar hebben wij nou een thee- of een koffiecultuur? Ik bedoel, Turkije heeft echt een theecultuur. Midden-Oosten sowieso. Rusland volgens mij ook. Ja. Hebben wij nou... Het is een koekje bij de koffie, toch? Ja, een koekje bij de koffie. Nederland is een heel groot theeland. Dus als je gaat kijken naar de per capita consumptie van thee in Nederland... staat Nederland volgens mij zeker in een top 3 of top 4. De Turken staan met stip op 1. Zie je wel, theekenner, dus, ik zei het al. Ja. En de Russen zijn ook heel grote theedrinkers. Maar Nederland en Duitsland zijn binnen Noord-Europa de grootste theedrinkers. Samen met Engeland uiteraard. Maar het Nederland is echt een groot theeland. Ook van historie gezien. Wat heel veel mensen niet weten is dat de thee via de Gouden Eeuw, dus via de Hollanders, naar Engeland is gebracht. Dus koning Willem III, die toen koning werd van Engeland, die had in zijn hofhouding de gewoonte om thee te schenken. En dat is dan vanuit zijn hofhouding verspreid door Engeland. Ja, ik zou zeggen, het is ook heel Brits, toch, thee? Het is heel Brits en daar heb je een echte theecultuur. Ja. Engeland heeft een belangrijke rol. Thee begint met TH, thuis begint ook met TH. Nu even jouw filosofie, Marcel. Nou ja, thee is, dat is eigenlijk bijna een lichaams-eigen stof. He, dus daar kan je zoveel gevoelens en warmte aan ontleden. Dat was toen vroeger die reclame die we allemaal nog wel kenden. Van thee geeft zoveel charme en toch is thee gewoon op elk moment van de dag. Als ik thee drink, en dat doe ik heel erg veel, dan denk ik onmiddellijk aan mijn moeder of aan anderen. Of aan jullie hier nu, sinds dat we hier nu met z'n allen deze theeceremonie hebben. Dat gaat nooit meer over. Ja, maar het is ook die geborgenheid. Hè? De manier ook waarmee je een theekop dan kunt vastpakken. Met twee handjes eromheen geklemd. Ik vind gelijk. Ja, precies zo. Draaien, ja. Alsjeblieft. Zo lekker. Zo van, jij bent van mij. Ja. En jij bent vooralsnog niet van me af. Dat heb je met koffie niet. Dat is toch meer afstand. Ja, klopt. Thee is een intieme drank. Dus het me moment, het momentje voor jezelf. Dat even dat knussen ruiken aan het aroma van de thee. Even tot rust komen. Dus dat is een intiemere drank in die zin dan koffie. Koffie is meer het sociale. Of het is even die pep. Je moet wakker worden. Even wakker worden. Dus dat is een andere beleefmoment. Andere behoefteinvulling. En bij thee is dat intiemer. Is dat echt knus en tot jezelf komen. Nou ja, Job Cohen had het toch ook altijd over thee drinken. Als een middel om conflicten te beslechten. Exact. Kimberly Bos, drink je als topsporter veel thee? Ja, ik drink alleen maar thee. Ik ben geen koffiedrinker. Nee? Nee. Heel goed. Ja. Mis je wel veel? Ja? Ik mis het totaal niet, want ik vind het echt niet lekker. Nee? Dus, nee. Hebben wij hier vooral theeliefhebbers of koffie? Ja, ik drink nooit thee en ik kan niet zonder koffie. Ja, oh. Jij drinkt nooit thee? Vandaag voor ik drink echt nooit thee. Maar nu wel, toch? Nou ja, ik heb nu... Maar ik wist niet dat er allemaal dingetjes indreven. Je moet eerst zakken. Wat heet nou thee? Thomas. Voordat ik begin, even wachten, zeg jij ook, water? Ja, deze thee kan je echt laten trekken. Die moet je laten trekken, omdat het dus de topbladen zijn. Ik heb het even meegenomen, dus voor een luisteraar misschien niet te zien. Maar als je de topblaadjes van de plant bekijkt, daar wordt eigenlijk de beste en de lekkerste thee van gemaakt. Dus dat is echt het kwaliteitsverschil. Daarom heet het ook topblaadjes. Ja, dat klopt. Dat klopt. En ik heb daarnaast een gewoon blad, wat een houterig blad is. Dus ik kan het even rond laten gaan, maar dan weet je precies wat ik bedoel. Heel ordinair blad. Kneep jij nou je neus dicht, dat Thomas? Dat is veel... Oh, nee. Ja, dat is... En dat is jammer, want dat oudere blad, dat wordt heel vaak gebruikt in gewone thee. Thomas wordt al een beetje misselijk, zie ik. Nee. Ja, ik moet zeggen dat ik hier wel aan moet wennen, hoor. Dit is niet wat ik
Gewend ben. Jij koffie, nee. Girl. Maar dat is juist durf het leuk. Bijna niet hardop te zeggen, want het klinkt heel ongasvrij. Of, nee, hoor, dat mag. Dat mag. Tuurlijk, maar het is een groene thee. Ondankbaar. Dus als je een zwarte theedrinker bent, is groene thee natuurlijk anders. Maar de groene ik hou ook van groene thee, maar dit smaakt niet als groene thee, vind ik. Ja, dat kan ik me voorstellen. Omdat de kwaliteit van wat je in de supermarkt koopt, is CTC-kwaliteit. Die ga ik even ook laten ruiken. Zakjes. En, ja, dit is de real deal eigenlijk. Dit is uiteindelijk wat je dan ruikt. En dit wordt op een vrij agressieve manier wordt dat gemaakt. Dat wordt eigenlijk van de onderste of de middelste bladeren gemaakt. En het wordt gecrushed, teared en curled. Dat is uiteindelijk een shredder methode om heel snel kilo's te halen. Maar dan zeg je die bovenste bladeren, die zijn voor ons geschikt. Maar wat doe je met al die andere bladeren dan? Nou, we hebben dus bedden. Hè? Dus we hebben bedden waar de theeplanten naast elkaar staan. En wat we doen, we snijden de topjes eraf. En 2-3 weken later komen nieuwe topjes. En die snijden we er weer af. Ah, natuurlijk. Ja. Ik vind het zo'n mooi begrip ook. Pionier, dat ben je. Avonturier ben je ook. Zoals elke ondernemer dat misschien wel is. Weet je nog het moment dat je